Roderick en Karen. Ja, dat zijn wij. Het is vandaag vrijdag 26 april 2024 en het is nu 9:45. Ja, ik zit weer in de auto zoals jullie kunnen zien. Dat is mijn tweede huis tegenwoordig. Ja, maar ik ga zo meteen even ergens achteraan rijden, omdat ik dat leuk vind. Ik weet niet of zij dat in de gaten heeft. Ik hoop het eigenlijk niet. Ik hoop dat ze echt alleen maar met het andere in de gaten hebt. En mijn auto eigenlijk niet. Terwijl ze mijn auto al heel goed kent. Een beetje jammer. Nou ja, niet jammer, maar voor haar wel. Maar ze gaat nu vertrekken. En jullie gaan het zo meteen zien. Tot straks. Daar zit ik dan weer in de auto, even op Ro te wachten. Ro is even naar boven, geld halen. Ja, en ik ben moe. Het is nu 4:30. Ja. Even wat eten. Saampies. En ik ben moe. Ik heb koppijn. Heel erg, gewoon echt aan deze kant, zeg maar, koppijn. Maar niet uit. Komt ook wel weer goed. Ja hoor. Alles komt goed, zo niet? Wel toch? Ja toch? Ja. Man. Soms kan je gewoon echt gewoon, ja, je niet lekker voelen. Maar ja, ik voel me wel lekker, maar door die koppijn dan ben ik gewoon moe, loom. Even nergens zin in. Even mijn raam schoonmaken. Die ziet er niet uit.
Nu wel. Ik kan weer door mijn raam heen kijken. Ja. Weet je waar ik ook heel slecht tegen kan? Dat is als mijn spiegelvies is. Ja. Daar kan ik heel slecht tegen. Daar kan ik echt heel slecht tegen. Als mijn spiegeltjes vies is. Hier. Nog zo'n spiegel. Nog zo'n spiegeltje die vies was. Ja. Is niet handig niet. Nee. Ik moet trouwens weer even doekjes gaan wassen. En voor in de auto. Ik moet ook binnenkort ook even mijn auto helemaal opruimen. Ja. Ja, dat is lekker man. Zo. Nee, maar ja. Dat weer even terug duwen. En ook dit moet ik even gaan opruimen. Het ziet er helemaal niet uit. Nee. Ach ja, kan allemaal gebeuren. Hè. Oh ja, nee, dat zeg ik. Rodi moest nog iets van kaas. Even kijken wat moest hij nog hebben. Kaas, worst en brood hebben. Dus ja. Ik weet niet waar je dat wil halen. Waarschijnlijk bij die. Denk het wel. Maar ik wil eerst eigenlijk even gewoon even tanken. En dan even wat eten. Dus eerst tanken. Dan zo daar naartoe. Ja, en dat wordt inderdaad weer de Mac. Ja, inderdaad. Heel goed geraden. Gisteren heb ik wel gewoon normaal gegeten. Ja, dus niet zeuren. En daarbij, wat en wat maakt jou het uit? Of ik nou een Mac of een macaroni of weet ik veel wat eet. Het is toch mijn geld. Het is toch mijn leven. So be it. Als je ernaar kijkt, moet je het lekker zelf weten. Van mij er niet mee lastig. Moet je maar eens kijken bij Enzo Knol. Of een Don de Jong, die mijn collega. Of een Gio. QC. Of ga zo maar even door. Of Jana Anna. Ja. Als je daar naartoe wil kijken, mag het ook hoor. Alles mag bij mij. Maakt helemaal niet uit. Nee. Ik ga even weer mijn stuur even bekladderen. Vind ik leuk. Ja, vind ik grappig. Weet je waarom ik dat grappig vind? Nou, laat dat je zien. Kijk, hier. Hallo. Kijk, het behoort eigenlijk allemaal rood te zijn, hè? Ja, en daar hebben we alweer. Dus ik kan nou niet verder met bekladderen. Nee, maar dat wil ik dus een beetje allemaal groen maken. Lukt wel. En zo stuurknopje. Ik weet niet of we nu heel goed bij de zichtbaar zijn. Cheers. Ja, maar je hebt ook een... burgertje. Ja, wat ik al zei. We gaan gewoon weer lekker naar de Mac. Ja. Yeah. Dus dat. Kijk, blauwe kameleonfoon op die autootje. Leuk man. Ja, cheers. Ja, dank je. Dus. Zo. Dubbelkaas nog wel. Ja, lekker. Zo. Zaken doen. Ik wou net zeggen. Lekker man. Mm-hmm. Alleen niet echt gesmolten, maar dat maakt niet uit. Blauwe. Zie ik nu vaak? Blauw? Hé? Nee. Lekker man. Beetje druiperig. Ja. Ja. Wel lekker. Ik zag wat voor
vanochtend een heel raar. Heel raar. Ik stond even te wachten op een op am, zeg maar. Wat is dat dan weer voor kleur? Olijfgroen? Ja, goed. Heel apart. Mm-hmm. Sorry. Nee. Maar ik zag een vuilniswagen. Mm-hmm. Mag je raden uit welke plaats hij kwam? Ja. Groningen. Kenteken. Wat denk je waar die er vandaan kwam? Geen idee. Waar doen wij wel eens vaak boodschappen? Duitsland? Ja, maar welke plaats? Geven? Ja. Oh. En hij haalde hier gewoon de vuilnis op. Ik denk, huh? Ja, ja, het is aan het rijden. Hoe dan? Interessant. Vond ik ook, ja. Nee, blauw. Alleen, het is maar net hoe de zon erop staat. Nou, een beetje paarsig. Er zit blauw in en rood. En dat wil jij dus nu ook hebben, blauw? Ja, blauw. Blauw is het. Lekker? Ja. Oh ja, waarom moeten mensen totaal geen elektrische auto's gaan kopen? Vertel het eens. Dat ze te duur zijn. Ja, maar... Uit en gebreiden, kom. Waarom? Waarom zouden mensen geen elektrische auto's moeten gaan kopen? Nou, ten eerste is de aanschafprijs redelijk hoog. Ja. Dus als je het geld niet voor hebt, dan kan je het beter niet doen. Ah nee, maar die kant wou ik eigenlijk niet op. De wegenbelasting, waarom? Ja, tweede, er zit een loodzwaar accupakket in. Dus dan sluit die band ook harder. Geeft meer fijnstof uitstoot. Dus slechter wordt het milieu. Uh-huh. En waar haal je de elektriciteit vandaan voor om dat ding op te laden? Niet meer bijna. Ja, kijk, als je zonnepanelen hebt op je eigen dak, op je eigen woning, en je gaat daar je auto mee opladen, dan prima. Maar als je in een flatje woont, geen eigen zonnepanelen hebt en je hebt dan een stroom van een kolencentrale, nou, dat is niet zo milieuvriendelijk, lijkt me zo. Nou ja, niks is milieuvriendelijk eigenlijk, niks bijna. Nee. Maar ze willen alles milieuvriendelijk maken, maar dat is niet meer haalbaar. Natuurlijk niet. Dus. Er zijn gewoon te veel mensen. Ja, en daarbij. Ze willen alles maar elektrisch. Mm-hmm. En nu vraagt Stedin al. Als je thuis komt, om niet gelijk je auto op te laden. Want het netbeheer kan het niet aan. Want anders zitten mensen thuis zonder stroom. Dat is toch handig? Dus daarom zeg ik al: van waarom moeten mensen dus geen elektrische auto kopen? Ja, het net is er nu niet op toegericht om het aan te kunnen. Stroomnet. Dus laten we eerst dat stroomnet maar op orde brengen. En kijken of er thuisbatterijen wat goedkoper worden, zeg maar. Ja. Dan kun je daarmee zeg maar de pieken opvangen in de stroomvraag. Zeg maar, nou, tijdens de batterij gaan we opladen als de stroom in overvloed is, zeg maar. Ja. Bij een goedkoop tarief bijvoorbeeld. Als je een dynamisch contract hebt, dat is wel zo handig. Dat dus. En dan zelf die stroom gebruiken op het moment dat je het zelf nodig hebt. Dat is wel handig. Maar jij bent dus nu blijer met jouw auto nu dan met die Seat Mii, wat je wou? Nou kijk, de Seat Mii, dat is natuurlijk weer... Heel even je zonnebril even af. Ik vind dat wel... Weet het, I know. Die Seat Mii lag op het oog, omdat het gewoon elektrisch was. En ik op de zaak gratis elektrisch kan opladen. Ja. En het is een verbetering ten opzichte van dat gebakje, zeg maar. Ja. Dat zeer nou, zeker. Goed, toen was die weg. Dan denk je van, nou, dan kijk je naar wat anders. Mm-hmm.
kon hij wel met iets aanzetten dat ook elektrisch is, maar dat was dermate afgeracht. Ik dacht, laat dat maar zitten. Dus toen kwam ik mijn auto tegen die iets van 10.000 euro goedkoper was. Ja, zoiets, ja. Denk ik, nou, voordat je 10.000 euro aan brandstof hebt uitgegeven, ben je 100 maanden weer verder. Ja, dat bijna, is. Bijna 10 jaar. Nou, ik vind tegen het toen geldende brandstofprijzen dan, zeg maar. Ja, dat is. Ja. Nou ja, mensen, jullie hebben weer een info van ons. En ik zou zeggen, doe mee wat je ermee wil. En wij gaan weer even rijden. Ja, daar zijn we weer. Natuurlijk weer bij Pompje 5. Vrouw autist tot en met. Ik wel. Ja, jij wel. Ja. Wat heb je al voor stickers op je auto eigenlijk? Te veel. Een Cobra sticker, een Rest Peace Shorty, een korting. Zo, lekker dampje. Een mega, ah, mega Quiaris. Dutch Car Meetings. Ja, BTM Cargroove Summer Drive, 23 met een S'je erachter. Ja, met de weg. En maar deze gaat af, dus deze bestaat ook niet meer. Vag auto. Ja, vag. Delhi. Red Booster. En deze heeft te maken met deze. Een rem voor bumperkleverts. En 24/7 camerabewaking. Heb je ook een prop zitten? Doe maar. Ja. Ik ga mijn app erbij weer bij pakken, jongens. App, welke pomp heb je? Pomp 5. Pomp 5, hoe toevallig, ja. En dan bevestigd. Jee. Tankie, tankie, tankie. Hoeveel korting heb je al? Nou, niks. Gewoon 50 euro, alsjeblieft. En dan niet eroverheen nemen, dat krijg je weer katten. Wat is dat nog voor een schullige kleur? X-ray. Delta Nico. Ja, nou ja, het ligt aan hoe de zon erop staat. Er zit niemand in, joh! Het ligt aan hoe de zon erop staat. Ja, hier niet, mij niet. Er zit niemand in, joh! Niemand. Dat is ook weinig. Dat is een Lexus? Jezus.
vind het niet mooi. Dan heb je ook niet in te rijden. Hoi. Wat? Mijn auto? Dank je. En wat vind je van het van de mutsen dan? Leuk hè? Nog maar 10 keer erbij. 8 euro erbij. 7. Ik krijg weer een compliment. 6. Dat vind ik zo leuk, een compliment krijgen. 5 euro erbij. 3. Niet doen, dat vind ik wat ziek voor. 2. 1. Bijna. Precies, ik denk. Krijg je 24 cent korting. Jee. Kwartje van kok krijg je weer terug. Daar ben ik wel blij mee. Waarschijnlijk wel, waarschijnlijk ook niet. Daar lig ik dan. In bed, heerlijk. Maar dat betekent dus wel dat ik deze vlog ga afsluiten. Dus vond jij dit nou weer een leuke vlog? Ik zou zeggen, abonneer even hier beneden. Doe het belletje even aan. Doe het duimpje even omhoog. En laat gelijk tevens een leuke reactie achter. En dan ga ik zeggen, dank jullie wel voor het kijken. En graag tot morgen bij een gloednieuwe vlog. Ciao.